alweer een nieuwe uitzending van Heem en Heerlen. Vandaag zijn we op bezoek bij de Oliemolen en ja, ik fiets maar meteen de uitzending in. Hallo, goed volk. Hey. Oh, hey Corine, Paul. Wacht, ik geef eerst even Corine een kus. Hoi. Word je wel Kom even hieronder. Ja. koud? Ja, het is fris. Hè. We zitten nog vol in het voorjaar. Nou, we zijn met Heem en Heerlen op bezoek bij de Oliemolen. Ja. Al honderden jaren bekend aan de rand van Heerlen, aan de rand van het Aambos en van de binnenstad. Dus we waren eigenlijk eens gewoon benieuwd van hoe het hier gaat. Want jullie hebben heel wat achter de rug. Maar gelukkig is er veel opgeknapt en ziet het er goed uit. Dus, We zijn er bijna aan het einde. Niet van het Latijn, maar wel van alle ellende opknappen. Van alle water wat we hier hebben gekregen. Want je ziet daar eigenlijk nog aan de deur tot hoe hoog het heeft gestaan, hè? Ja, die hebben we nog eens aandenken. My god, het is echt enorm. Ja, Is een als ik reliquie. hier sta ik echt onder water. Ja, dat was een En beetje. dat Laten we willen achter nooit ons. meer. Ja, Nee. maar Nou, we laten jullie zien misschien. hoe mooi het is geworden. Hoe mooi het al is geworden en het wordt met de dag mooier. Dus Ja. zullen we bij jou beginnen voor het hele mooie gedeelte wat Paul ook heeft mogen maken. En straks voor de molen en het technische gedeelte dan weer met Paul door. Ja. Dan kunnen we een beetje de taken verdelen. Ja. Is dat goed? Nou, tot dadelijk Paul. Kom Corine, ik wil het zien. Oh, Corine, wat geweldig. Dit is Mooi hè? echt Dat oud-Limburg. voor het centrum van Heerlen. De mooiste plek. Eigenlijk midden in de stad. Ja, En dan je gaat hier gewoon honderden jaren terug. ja. Dan zou je zeggen midden in het Heuvelland, maar je zit eigenlijk midden in Heerlen in het Aambos. Ja. Ik denk dat niet veel mensen dit weten, hoe mooi en hoe oud dit stukje nog van onze stad is. Maar we kwamen voor het bakhuis, geloof ik, hè? Daar gaan we naartoe. Ja, wil ik wel zien. Ja, mooi. Roel, wil je even komen kijken? Ja, Hoe graag. mooi het we hebben opgeknapt. In het bakhuis zitten we. Ja. Hier kan je heerlijk zitten, Ja. Oh, de kachel Is die het brandt al. fris. Dan kan je de kachel aansteken. En lekker naar buiten kijken, een prachtig gezicht Ja. heb je. En dan zitten we eigenlijk een steenworp afstand van het centrum en van het rad. Ja. Van het molenrad. Wat een hoogte hier erin. En dan met die gebinte. Ik ben al bij de Schelmentoren geweest. En dan krijg je weer zo'n gevoel dat ze in het punt van de Schelmentoren, waar dat was. Ja, en die zijn honderden jaren naast elkaar hebben ze bestaan. Ja. Hier de Oliemolen, in het centrum de Schelmentoren. Oh, wat knus en gezellig ingericht. Want jullie zijn begonnen, tenminste met jullie zaak in Heerlen, op het Pancratiusplein. Ja. Toen nog Emmerplein. Toen nog het Emmerplein, ja. Dat is al heel wat jaren geleden. Ja. En vanaf daar is later een kroeg ingekomen. Ik geloof de Chroniek en daarna de Pancraat. Hier naartoe gekomen. Ja. En hier En eigenlijk hier hebben we tentoonstellingen kunnen geven, cursussen kunnen geven, vlaaien bakken, omdat we eigen meel hadden. Ja. Dus dat was... Maar Limburgers, dat kan eigenlijk niet, terwijl jullie toch eigenlijk wel, zoals wij zeggen, Hollanders zijn, Ja, of niet? maar alles is te leren. Ja, dat hebben jullie goed gedaan. Alles voor open te staan. Wat je wil, kan je ook maken. Maar jullie hebben alles opnieuw moeten inrichten naar de waterrampen. Alles was één grote was ravage. weg. De aarde was kapot, de koelkast, alles wat je maar denkt, de vaatwasser, stuk. Hier alle koffiezetapparaten, alles stuk. Dus jullie hebben alles moeten vervangen, alles nieuw Ja. moeten maken. Ja. Verven, opknappen, schoonmaken. Alles. Maar ik denk dat iemand die hier nu loopt, die gelooft niet wat voor rotzooi het geweest is. Hè? Nee. En het was... Maar het nadeel is dat de gasten die hierin zaten, komen nooit meer bij ons. Want die zijn zich rot geschrokken. Ja.
Nou, begrijp ik. Wij hebben het verwerkt door bezig te zijn. Want we En zijn de 5 jaar boeren- verder nu, hè? Ja, Zoiets ongeveer. ja, bijna 5 jaar. Maar het resultaat is echt een cadeautje voor de stad. Ja, Als je ziet dat is weer nieuw. Ja. hoe mooi het is en Ja. hoe chic het is geworden. En dan zou je denken, hier werden vroeger de broden en de vlaaien gebakken. Ja, En dan kun je er heerlijk overnachten en lekker overnachten. Ik lekker laat je verblijven. de slaapkamer Oh ja, even ja, zien. leuk. Nou, dan nemen we ook de hele tour. Ja, dit Kijk. is de slaapkamer. Daar stond het bed helemaal schuin in de Na de overstroming. slaap. Ja, Maar er is En ook nu- helemaal niks van te zien. nee, is helemaal opgeknapt. Hier slaap je als een doornroosje. Ja, Maar nee, ja, als je dit ziet, nu zijn we natuurlijk overdag, is veel daglicht. ja. Maar prachtige ruimtes. Maar zo'n groot bakhuis, was dat normaal vroeger? Want dit is Nou, wel ze enorm, hadden hè? de paarden in staan. Oké. Van alles was er aangebouwd. Ja, het was een bakhuis XXL. Ja, Nou, en dan zie ik daar nog een deur, want Ja. Heem en Heerlen is nieuwsgierig. ja, Wat is daar verborgen? de Als ik- badkamer. ja, Ja. als ik zo vrij mag zijn. Schitterende badkamer, Oh ja. waar je met z'n tweeën kan douchen, Oh, bobbelen, oh. kleurtjes, verlichting. En een sauna zelfs ook nog. Ja, Jongens, er is hier op niks gespaard. eigen Toiletten. toilet. En dan ben je, als ik het goed heb, ben je zo weer aan de voordeur. Ja, Dan Dan heb kan je je het rondje hier- af. dan kom je hier weer uit. Ah, wat leuk. Zullen we eens naar het binnenplein gaan? Want volgens mij valt daar ook nog van alles Ja, te zien. zeker. Ja, we zijn nieuwsgierig met Heem en Heerlen. Wat mooi. Nou, ik volg jou gewoon. Oh, wat prachtig. Hier raak je niet uitgekeken. Genieten, hè, van Ja. de heren. Ja, dat zal wel lukken. Dat is geen straf. Nu gaan we naar binnen toe. Ja, Nou, ik zal aankondigen dat we eraan komen. deze ruimte gebruik ik om het ontbijt klaar te maken. Ah, mogen de mensen hier dan gewoon aanschuiven en een Ja. hapje mee eten? Die hebben we in de rommelkamer. De rommelkamer? Ja, dat is verschrikkelijk. Daar hebben we opgeslagen wat we nog niet kunnen plaatsen. Oh, nou maak je me wel nieuwsgierig naar de rommelkamer. En Nou. waar is die precies? Als je alleen kijkt, Even kijken in de rommelkamer. Want de rommelkamer, wat de ene rommel vindt, dat vindt de andere een schat, hè, natuurlijk. voor de nieuwe bed en breakfast Ja? staat daar het bed. Oh, zijn jullie van alles klaar aan het maken voor wat nog Ja, opgeleerd? onze Ja, dan winkel. wil ik helemaal even gaan kijken, Koen. Dat wil ik Nou. wel... Je kan niet slapen, want het heeft geen bodem. Oh, oké, het is een bed zonder bodem. Maar Ja. ook hier alles zo mooi gedecoreerd. Doen jullie dat allemaal zelf, dit inrichten? Ja, doen we zelf. En waar haal je al die spulletjes dan vandaan? Ja, verzamelen, verkopen. Dit is gewoon een Poolservies. Dat kan je overal kopen. Hebben we vroeger altijd in de winkel verkocht. Oké, En nu gebruiken we het voor het ontbijt. ja. Maar we hebben ook gewoon boerenbond. Daar kan je leuk mee combineren. Nou, en nou ben ik benieuwd naar het kamertje waar ik niet mag komen. Vind je het goed? Ik ga toch even loeren. Je wil het niet weten. Oh, maar dat valt toch erg mee qua rommel. Nou, normaal is het gezelliger. Ja. Dan wordt er gedekt. Zit er met soep in? leuke kaarsjes. Nee, er zit nog geen soep in. Deze heb ik in Frankrijk gekocht. Na de overstroming. Ja, Dat is het eerste stuk wat ik weer kocht voor de bed and breakfast. een soep erin, of zeg ik het dan verkeerd? Ik weet het niet, maar het is gewoon mooi. Ja, prachtig. Dus die gebruik ik om ergens neer te Te zetten. decoreren. En, Ja, of een bloemen erin, Ja. of wat ook. en de taartjes staan al klaar. Nou, we Ja. vallen met de neus in de boter. En Paul, lekker aan het rommelen. Dat doet hij best wel vaak, geloof ik. Hè? Ja. Lekker rommelen. Stappen we midden in het bed. Ja. Je bent hier lekker aan het klussen, Paul. Ja, het is netjes opgeknapt. Het is mooi schoon gezandstraald en nu weer in elkaar gezet. Dat het even weer kan acclimatiseren. Ja. Dan kan die straks verhuizen naar de
nieuwe B&B. En dat doen jullie ook allemaal zelf nog? Ja. De kleine en de grote klussen, Ja, alles is alles. hier in vertrouwde handen. Ja, Ja. samen zijn we sterk. Ja, dat klopt. Ja, Corine heeft ons al een prachtige rondleiding gegeven buiten en binnen. Maar ik wil eigenlijk, het heet de oliemolen natuurlijk. Ja. Dus ik wil ook iets zien van het molenwerk, als dat kan. En Ja. jij bent hier de Ja, molenaar ook, hè? Ik zal je voorgaan. Ja? Ja. Dan kom ik achter je aan en gaan we kijken. Corine, dank-je-wel. Echt mooi in de molen. Ik loop nou achter Paul aan Is voor het goed. interview voor te zetten. Tot dadelijk. Ja, we stonden net binnen, maar het gaat natuurlijk hier, of buiten, het gaat natuurlijk over het, Binnen. het binnenwerk. Ja, nou, dat is ook weer bijna helemaal weer in vol ornaat. Want alle kammen die zijn vernield. Dat is ook dankzij de overstroming. Ja, Was het ook niet meer die zijn zuiver. allemaal nieuw. Ja, Maar ken ik een verhaal dat ze op een gegeven moment nieuw gemaakt moesten worden en dat ze linksom stonden, ze moesten rechtsom staan of andersom? Hoe zat dat in elkaar, Paul? ja, dat weet ik niet meer precies hoe dat in elkaar zat. Maar het is Maar opgelost. Het is opgelost, ja. Maar het vervelende is, als één tand breekt bijvoorbeeld, dan komt die andere tand op tand bijvoorbeeld en dan breekt hij de hele boel af. Dan is alles kapot. Ja, dan is alles kapot. En dat is gebeurd tijdens de overstroming. Er zijn er inderdaad zoveel tanden gesneuveld dat je beter kan zeggen Alles nieuw. dan alles met nieuw, ja. Dus, maar het mooie werk gebeurt boven eigenlijk. Dit is het gaande werk. Ja? Ja. En als ik een steen wil laten zakken, dan kan ik boven gaan werken aan een En zak. dan moeten we dit trapje op. Ja, dan. En kan dat? Kunnen we Durf daar je gaan dat? kijken? Ik durf dat wel. Ik volg jou. Goed. Hier gebeurt het eigenlijke werk. Hè. Dus hier, dat is dus de gaar, daar kip je dus een zak met graan in. Ja? Die komt dan in de schudderbak terecht. Uh-huh. En dan kan hier zo de graan hier tussenin vallen. Ik haal die plankjes dan ook weg natuurlijk. Ja. Maar die leg ik er niet voor niks in. Nee, nu moet het even, als het niet in gebruik is, Ja, moet gewoon... moet je hem dicht En dan kun je hier af en toe zo eens kijken. Eens kijken, ja, of alles goed Een gaat. kijkgat. Ja, En dat is hetzelfde mechanisme. ja, ja. Dus je kan hier eigenlijk dubbel malen. Of Je kan maar, als je 2 molenaars zou hebben, kan de een die bedienen, de ander deze bedienen. dubbele productiviteit. Ja, alles breek je af. De gaar gaat eraf, de kuip gaat eraf. Die zet je even aan de kant. En dan kom je bij de Dan kom je molenstenen. bij de molensteen, dan gaat die kraan eromheen, om die steen heen. Er zitten van die gaten in de steen. Daar pas je dus deze dingen in. Oh, dan kunnen die pennen in. Je kunt die pen in. En dan kan je hem omhoog draaien. Ja, ik ben niet zo sterk. Nou, Dus wat doe ik? Ik hang hem erin in die steen. ja. En ik ga aan de steen draaien. En dan draait hij zichzelf naar Omhoog. boven. Ja, Moet deze gepakt worden. ja. Moet je oppassen. Niet helemaal op je kop. Kun je hem tillen? Nee. Ja. En nu komt hij hieruit. Zie je? Oké, en dan moeten we die kant op. Ja, dan ga je die kant op. Ik word hier nog aan het werk gesteld ook. Dat hebben we de hele nog niet Dan meegemaakt. kan ik in mijn eentje niet, hè? Godverdorie, Paul. Dat hadden we eigenlijk niet afgesproken. En nou? Nou, dan hang je hem daarin. Oh, Zo bedoel ik. ben ik hulpmolenaar opeens. Ja? Wel die ring moet erbij. Oh, de ring moet erbij. Ja, zeg het maar. We doen naar achteren toe. Oké. Pennen. Zo. Pennetje even halen. Ben ik nou officieel hulpmolenaar, Paul, of Ja, niet? je kan het. Ik kan beginnen. Je kan beginnen, ja. Zo, dan kan hij er niet meer uit. Zo makkelijk gaat dat. En dan kan je hem zo om de steen heen brengen. Oh ja. Ja. En dan die En pennen doe je erin. erin en dan kan je hem ophijsen. Op. Ja, heb ik weer iets geleerd. Ja. Een simpele techniek, maar het Ze hebben, werkt. ze hebben hem zo gemaakt dat je hem ook kan draaien, die steen. Dus, Want dat je hem ja. Oh, ja. linksom of rechtsom kan gebruiken. Draaien, ja. En moet je die dan ook bijkappen om de zoveel tijd te stenen, of niet? Ja. En Ja. wie doet dat dan? Ook de molenaar. Dus
De nederlegde hamer, dus de bilhamer. Ah, en doet de hulpmolenaar moet dat doen zeker, Ja, hè? dat hoef ik nooit meer te doen. Nee? Nee, de volgende misschien. Dan slijt hij veel, zo'n steen. Nee. Ja, als je hem dagelijks gebruikt, dan zou je misschien wel eens in het half jaar een keer moeten doen, maar het gaat heel lang mee. Nou. Die 2 stenen die hebben we te danken aan de reliquie, hè? Dat is de oliemolen, de restant van de oliemechanisme. Oh, vertel, hoe zit Ja. dat? Nou, Want dat zijn joekels. Die 2 wielen die lopen over die kollengangen heen eigenlijk. Hè? En al wat eronder komt, dat is gelijk dood. Daar blijft niks van Daar over. blijft niks Dus van doe maar een over. stap achteruit. Ja. En dan werd de olie eruit geperst. Ja, dus hier omheen hoort ook nog een houten bak te zitten. Er werd de olie Er opgevangen. horen hier bezems aan te zitten, die vegen dan het dode spul. Of Weg. het gebroken spul veegt hij er dan af. En dan wordt het op een slagbank gebracht. En die slaat dan de olie uit de restanten. Oh, kijk hier. Wie is dit? Wie hebben we hier? Als het goed is het Jo Meester. Jo Meesje. Jo Meester, die in de jongensjaren hier zo op de molen heeft gewerkt. Was er iemand hier uit de buurt? Ja, hij woont nu in Maastricht. Die heeft de molen in Gronsveld. Dus hij heeft hier hij een nog ambacht steeds nog- geleerd. Ja, hij heeft ook mij les gegeven. In Roermond gaf hij les aan de vrijwillige molenaars. Dus hij is diegene die het op jou overgedragen heeft. In wezen wel, ja. Nou, Ja. Jo Meester, Ja. dankjewel. Ja. Maar dat is ook eigenlijk een Limburgse naam, hè, Ja. Jo Meester. Ja. Limburgse ging niet, hè. Nee. Paul Racing is niet zo'n veel Nee. voorkomende Dat naam is hier, hè. Achterhoek, hè? Uit de Achterhoek. Achterhoek, ja. Ja, Ja. leuk. Nou, dan gaan we eens naar Corine, want volgens mij hadden we... Oh nee, we hebben eigenlijk nog jouw rommelhok, hè. Ik ben van de Ja. rommelhokken. Nee? Gaan we niet in het rommelhok? Ik weet het niet, maar misschien wil je die oude naaimachines nog op de foto Oh hebben. ja, daar wil ik wel iets over horen, want jullie zijn bekend van de naaimachines, hè. We Ja. hebben net al de rommelkamer gezien. Daar viel het wel mee met de rommel. Maar Maar dan moet hier hier wel. ook gewoon echt een rommelhok zijn. Ja. En dan wil ik ook het liefst een echte rommel zien, als Goed. het kan. Ja, Kom verder, Roel. eindelijk een echt rommelhok. Ja. Zo stel ik mijn rommelhok voor. Voor, Hier zit ja. jij te klussen. Ja. Nou, ik ben nou toch wel bezig met een plankje gewoon. Gewoon een simpel plankje. plankje. Maar als je weet hoe het eruit zag en dat het nu uitziet, Wat ga je ervan maken? en dan komt dit kommetje op. Dus alles wordt hier zelf handmade gemaakt. Dus hier wordt een gaatje ingeboord en dan komt er een Een kom op. mooie wasbak. En dan komt er dus hier een kraan te staan en die kan dan, En dat maak je zelf. en dat maak ik zelf. In je rommelhok. In mijn rommelhok. Een leuk rommelhok. Ja. Oh, maar hier heb je alles bij elkaar. Ja. En oude naaimachines. Ja, Hoe oud zijn die dan ongeveer, wat ik hier zie? ik denk tegen de 200 jaar. 200 jaar? Ja, vooral deze dingen. Was er toen al een naaimachine? 200 jaar geleden? Ja, ik denk 160 jaar geleden ongeveer. Nou, het begint een beetje rode draad te worden door de afleveringen. We zijn bij Maurice op de motorcamping geweest bij Indenhof. Ja, De vorige aflevering waren we bij de Cycle Shop, waar het ook eigenlijk alleen maar om gemotoriseerde tweewielers ja. gaat. En nou eindigen we hier min of meer met een zwaaiende Paul ja. op zijn motor. Een geweldige motor. Ja, Heb je het goed mee naar je zin gehad? ja zeker. Ja, dankjewel. Ik heb nog steeds spijt dat hij weg is, maar goed, dat is een ander verhaal. Ja, dan ga je een keer een kop koffie drinken op de motorcamping Ja. en met collega's verhaal op. Ja, We zeker. sluiten af met een kop koffie met Corine en dan is het verhaaltje Rond, ja, denk ik, en we hè? rond en dan komen Ja. we over een hele tijd komen we weer eens terug. Ja, Ja, wat leuk, dankjewel. Dan sluiten we lekker in het zonnetje deze uitzending van Heem en Heerlen af. En doe maar met melk en suiker dan als het kan, Paul. Ga ik regelen. Ja, lekker. Ja, oké. Dankjewel. Ja. En tot de volgende keer.